Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is maandag 15 juni 2026. Mijn naam is Ais Gordial, uw verslaggever voor vandaag. SLM kent gedupeerde passagiers van vlucht PE994 compensatie van US $500 toe. Passagiers van de zwaar vertraagde Suriname Airways vlucht PE994 van Paramaribo naar Amsterdam ontvangen een compensatie van in totaal $500 in de vorm van vouchers. De Nationale Luchtvaartmaatschappij besloot de tegemoetkoming te verhogen vanwege de dagenlange vertraging waarmee reizigers werden geconfronteerd. Vlucht PE994 zou oorspronkelijk op woensdag 10 juni vertrekken, maar liep door omstandigheden een aanzienlijke vertraging op. In een nieuwe bekendmaking heeft Suriname Airways bevestigd dat de vlucht zondagavond alsnog wordt uitgevoerd. Volgens het aangepaste vluchtschema vertrekt het toestel om 9 uur vanaf de Johan Adolf Engel International Airport in Zandrij en wordt de aankomst op luchthaven Schiphol in Amsterdam verwacht op maandag om 11 uur Nederlandse tijd. Reddingsactie op Bruggeponde Stuwmeer na omslaan boot met 7 opvarenden. Op het Bruggeponde Stuwmeer is zondagavond een boot met 7 personen aan boord omgeslagen. Na de melding van het incident in het district Bruggepondo werden de politie en andere hulpdiensten onmiddellijk ingeschakeld om een reddingsoperatie op touw te zetten. Volgens de eerste informatie is het vaartuig onder onbekende omstandigheden gekapseld. Op het moment dat de melding werd gedaan, waren de 7 opvarenden nog niet in veiligheid gebracht. Hulpdiensten en betrokken instanties zijn sindsdien bezig met een zoek- en reddingsactie om de inzittenden zo snel mogelijk te lokaliseren en hulp te bieden. PNU waarschuwt voor lerarentekort. Surinaams onderwijs stevend af op een crisis. Voormalig minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur Robert PNU luidt de noodklok over de toekomst van het heel Surinaamse onderwijs. Volgens de onderwijsdeskundige dreigt het land binnen enkele jaren te worden geconfronteerd met een ernstig tekort aan leerkrachten omdat steeds minder jongeren kiezen voor een opleiding in het onderwijs. PNU wijst op de sterke terugloop van het aantal studenten aan de lerarenopleiding. Volgens hem is het aantal studenten aan het instituut voor de opleiding van leraren gedaald van ongeveer 3500 in het verleden naar slechts 300 studenten nu. Ook het Surinaamse Pedagogisch Instituut kampt volgens hem met een vergelijkbare ontwikkeling. Daar zou het aantal studenten zijn teruggelopen van ongeveer 1200 naar slechts 150. PNU noemt de situatie zeer zorgwekkend en stelt dat de gevolgen van het tekort inmiddels al merkbaar zijn op de scholen. Basisscholen hebben volgens hem nu al moeite om voldoende bevoegde leerkrachten aan te trekken.